Trace. Vooral in de ontwerpfase van een project wordt een grote hoeveelheid technische gegevens en technische documenten vastgelegd in PACE. Veel van deze gegevens en documenten zijn van groot belang tijdens productie en uitvoering. Om de realisatietijd van een complex project zo kort mogelijk te houden zal de productie en uitvoering van een project meestal beginnen terwijl de ontwerpfase nog niet voltooid is. Het is belangrijk dat productie en uitvoering alleen aan de slag gaan met gegevens die voldoende betrouwbaar zijn en die voor dit doel vrijgegeven zijn. Het werken met onbetrouwbare gegevens kost een productie en uitvoering en dus het project, namelijk veel tijd en veel geld. Daarnaast moet worden zekergesteld dat eventuele ontwerpwijzigingen die worden doorgevoerd, nadat productie en uitvoering met de gegevens aan de slag zijn gegaan, opgemerkt en opgepikt worden. Het mechanisme dat PACE gebruikt om deze doelen te realiseren heet het uitgiftemechanisme. Alle objecten waarop het uitgiftemechanisme van toepassing is, hebben een versie. Het uitgiftemechanisme heeft betrekking op de gegevens en de bestanden van documenten, software, apparaten, kabels en extra behoeftes. Als je door de verschillende folders en objecten in PACE navigeert, dan ben je ze waarschijnlijk al tegengekomen. De folders met uitgegeven documenten, uitgegeven software, uitgegeven apparaten, uitgegeven kabels en uitgegeven extra behoeftes. Bij het uitgeven van een object in PACE wordt er een uitgegeven kopie gemaakt van het object, met zijn gegevens en zijn bestanden. De gekopieerde gegevens en de bestanden van het uitgegeven object kunnen niet meer worden aangepast. Zowel productie als uitvoering zullen in principe enkel gebruik maken van uitgegeven gegevens en uitgegeven bestanden. We gaan terug naar systeem 700. We zien in dit systeem een aantal apparaten, een aantal kabels en een aantal documenten. Er zijn nog geen uitgegeven apparaten, geen uitgegeven kabels en geen uitgegeven documenten. We gaan naar de documenten van dit systeem. In de vorige PACE video tutorial zijn we uitgebreid ingegaan op het registreren en inchecken van documenten. Deze kabeltekening is daar een perfect voorbeeld van. We zien aan de paperclip en op de tab Check-in Out dat een bestand is ingecheckt. Met het commando Preview kunnen we het ingecheckte bestand bekijken. Het tweede document is een apparatenlijst. In tegenstelling tot de kabeltekening is hier geen bestand ingecheckt. Dubbelklikken we op het documentsoort, dan zien we dat er een schabloonrapport is ingevuld voor documentsoort T89. Aan de hand van het onderwerp van het document, in dit geval systeem 700, en het schabloonrapport, kan PACE de inhoud van het document zelf genereren. Dat doen we met hetzelfde preview-commando. Wat direct opvalt is het enorme preview-watermerk in de documentfooter. Hiermee wordt aangegeven dat dit document niet is uitgegeven, en dus ongeschikt is voor het gebruik door productie en uitvoering. Laat staan dat het verstrekt mag worden aan externe partijen zoals leveranciers, opdrachtgever of klant. In het snelmenu van het document, dat we kunnen openen met de rechtermuisknop op de navigator, zien we het commando Distribute. Hiermee geven we het document uit. Door deze handeling wordt het uitgegeven document aangemaakt en kan het beschikbaar worden gesteld aan productie en/of uitvoering, leveranciers, opdrachtgever of klant. Voor het bekijken van de inhoud van het uitgegeven document gebruiken we het View-commando. Dit mag geen watermerk. Het commando Distribute kan in bulk worden uitgevoerd op folders. De gegevens in de folder kunnen eventueel vooraf worden gefilterd, opdat alleen een selectie van de documenten in de betreffende folder zal worden uitgegeven. Doe vooral geen moeite om reeds uitgegeven documenten uit je selectie te filteren. Die worden sowieso overgeslagen.
In het bevestigingsdialoog dat verschijnt na de uitgifte, kan je eventueel verder klikken om te kijken wat er precies wordt uitgegeven. Zie je dat ook het ingecheckte bestand van de kabeltekening wordt uitgegeven? Let op, documentuitgifte zal niet plaatsvinden als het document is uitgecheckt. En de reeds uitgegeven apparaatlijst wordt inderdaad overgeslagen. Je kan de uitgifte ook nog afbreken, maar wij klikken op OK om door te gaan. In deze schematische weergave van het uitgifteproces zie je dat we documenten ook nog kunnen vergelijken. Daarover straks meer. We zien dat de documenten zijn toegevoegd aan de folder met uitgegeven documenten. Na uitgifte van de documenten kunnen we de Output-to-Docs-functie gebruiken voor het uitvoeren naar partijen die geen directe toegang hebben tot documenten in PACE. Aan het eind van deze PACE videotutorial zullen we laten zien waarom we dit bij voorkeur doen op een documentenfolder en niet op een uitgegeven documentenfolder. Uitgegeven documenten worden met deze functie, in bulk, uitgevoerd naar de printer, een netwerklocatie, een FTP-site of een e-mailbericht. We gaan nu kijken wat er gebeurt wanneer er wijzigingen plaatsvinden nadat we de documenten hebben uitgegeven. Om het proces zo helder mogelijk te illustreren, hebben we een melding in PACE vastgelegd, waarin is toegelicht dat er een extra apparaat en kabel in systeem 700 moeten worden geplaatst. Een melding is een registratie in PACE, waarin een probleem, een wijzigingsverzoek of andere kwestie is vastgelegd. Een PACE-melding kan één of meerdere actiepunten hebben die impact hebben op objecten in PACE. Het vastleggen van deze gegevens is strikt genomen niet noodzakelijk voor het uitgiftemechanisme, maar het is een belangrijke vereiste voor het handhaven van de kwaliteitsnormen van ons bedrijf. Het beheer van meldingen komt nog aan bod in een volgende PACE videotutorial. Onze melding is al geregistreerd in PACE en voorzien van een uitgebreide omschrijving en ingecheckte bestanden die het betreffende wijzigingsverzoek ondersteunen. We hebben de kwestie technisch onderzocht en geconstateerd dat dit verzoek impact gaat hebben op onze twee documenten, te weten, de apparaatlijst en de kabeltekening. We voegen deze onderwerpen toe als actiepunten aan deze melding. Dat doen we met het commando zoom subject. Bovendien hebben we groen licht gekregen voor deze aanpassing. We gaan aan de slag met het wijzigingsverzoek. Het doorlopen van een aanpassing vereist 4 stappen die in de juiste volgorde moeten worden doorlopen. We zullen zien dat PACE dit op veel plaatsen ook actief afdwingt. De eerste stap is het ophogen van de versie. De tweede het aanpassen van gegevens. Ten derde worden de opgeloste acties afgemeld. Ten slotte wordt alles opnieuw uitgegeven. We zullen bewust een aantal keer deze volgorde negeren en kijken wanneer PACE ons corrigeert. Conform het wijzigingsverzoek voegen we een nieuw apparaat toe in systeem 700. En een nieuwe kabel. Ophogen van de versie is niet van toepassing, omdat het gaat om objecten die nog niet zijn uitgegeven. Tot zover niet zo spannend, maar laten we eens een nieuwe versie van de kabeltekening inchecken. Dat doen we niet op het uitgegeven document, maar op het document aan de ontwerpkant. Daar volgt een eerste confrontatie met het versiebeheermechanisme in PACE. We hebben maar één optie en dat is het invoeren van een nieuw versienummer. In de meeste projecten wordt de aanduiding achter de punt opgehoogd als het document is aangepast vanwege onvolkomenheden in het document zelf. De aanduiding voor de punt wordt opgehoogd als het document is aangepast vanwege wijzigingen in het ontwerp. Het inchecken van de kabeltekening is geslaagd,
Maar we hebben nu wel een nieuwe versie gemaakt die nog niet is uitgegeven. Ook het documentapparatenlijst is aangepast. We hebben immers zojuist een nieuw apparaat toegevoegd aan systeem 700. En een preview van een gegenereerd document is altijd gebaseerd op de actuele informatie in PACE. Het nieuwe apparaat. Merk op dat de versie niet is opgehoogd, terwijl dat nu wel zou moeten gebeuren. We kunnen het document namelijk niet opnieuw uitgeven zonder de versie aan te passen. Als we dit vergeten, dan zullen we bij het gereed melden van het actiepunt op dit document, door PACE op de vingers worden getikt. Maar wanneer we geen gebruik maken van PACE-meldingen, dan hebben we deze extra beveiliging niet. Met de CompareDoc-functie kunnen we de preview van de documentapparaatlijst vergelijken met de uitgegeven versie. Eventuele wijzigingen in de velden zijn geel gemarkeerd. Nieuw toegevoegde regels worden aangeduid met de letter N. De nog niet aangepaste versie. De compare-functie werkt ook op de kabeltekening, maar daar wordt alleen aangegeven dat er een ander bestand is ingecheckt. De wijziging is voltooid. We gaan wederom bewust de fout in. Door beide documenten opnieuw uit te geven. Onze beide documenten hebben nog openstaande actiepunten. Als deze acties inderdaad nog niet zijn opgelost, dan kunnen we kiezen om door te gaan. Maar in dit geval kunnen we deze reminder niet negeren, want we moeten de voltooide acties inderdaad nog afmelden. We scrollen naar de kolom voltooid en vinken het actiepunt op het document kabeltekening af. Het afmelden van het actiepunt op het documentapparaatlijst geeft een melding, omdat we de versie nog niet hadden opgehoogd. Oké, de versies zijn opgehoogd, de gegevens zijn aangepast en de meldingen zijn afgemeld. We kunnen alsnog de aangepaste documenten uitgeven. We zijn echter ondertussen in een heel ander scherm beland, en we willen terug naar de documenten in systeem 700. We verlaten daarom de tabpagina met de zojuist afgesloten actiepunten, om terug te keren naar de uitgegeven documenten. We activeren de navigator. We geven de documenten opnieuw uit. De nieuwe versies zijn toegevoegd aan de folder met uitgegeven documenten. De oude versies staan er ook nog. Met de CompareDoc-functie vergelijken we de zojuist uitgegeven versie 2 van de apparaatlijst met versie 1. Het nieuwe apparaat en de opgehoogde versie. Merk op dat PACE bij gegenereerde documenten automatisch de opgeloste meldingen toont in de documentfooter. Met de View-functie bekijken we de zojuist uitgegeven versie 2 van de kabeltekening. Het nieuwe apparaat en de opgehoogde versie. Wanneer we nu de documenten met de Output-All-Docs-functie uitvoeren, dan worden de meest recent uitgegeven versies van de documenten uitgevoerd naar de printer, een netwerklocatie, een FTP-site of een e-mailbericht. Doe dit echter niet vanaf een folder met uitgegeven documenten, want dan worden alle versies uitgevoerd. Ten slotte. Bedankt voor het kijken. In deze PACE video-tutorial hebben we de uitgiften en het versiebeheer op documenten laten zien. Het beheer van meldingen is zeer oppervlakkig aan de orde gekomen. En helaas, ook gerelateerde onderwerpen zoals documentatiepakketten, indexlijsten, transmittals en de uitgifte van apparaten, kabels en extra behoeften komen op een later moment aan bod.